Het is heel moeilijk, wat voor naam moet je hier aan hangen? Het is niet zomaar een astronomisch uurwerk, het is niet per se een planetarium. Ik noem het eigenlijk een astronomisch kabinet. Want het is eigenlijk een soort dressoir met erop een aantal verschillende onderdelen die met elkaar een heel mooi compleet beeld geven over datgene wat we van de sterrenhemel weten. Want hoe oud is dit? Het is eigenlijk net zo oud als het planetarium van IJzergaard. Ja, er zit een hele bijzondere geschiedenis aan dit instrument, want zo in de jaren 80 van de 18e eeuw is dit instrument afgerond en dan verdwijnt hij uit zicht. En dan in 1903 is een archeoloog, ja, hoe kun je het bedenken, die bij een veilinghuis in een bijgebouw een aantal kasten ziet staan. Manden met tandwielen, met onderdelen. En het interesseert hem, hij besluit het aan te kopen en vindt ook die map met al die tientallen tekeningen. Ja, dat is als het ware echt een archeologisch fonds, zou je kunnen zeggen. En op basis van die tekeningen en alles wat er bekend was, was hij in staat om dit kabinet weer op te bouwen. Hij doet het net. Hij doet het op dit moment niet, want ja, hij heeft zoveel rondgezworven. Hij moet echt gerestaureerd worden. Maar alle materialen die nodig zijn, zitten erin. En aan de hand van die tekeningen is het voor een restauratieteam geen probleem om dit weer werkend te krijgen.